4 jaar lang dacht ik dat ik moest blijven. Niet omdat ik wilde, omdat ik dacht: als ik wegga, raak ik mijn verblijfsvergunning kwijt. En dan stuurt Nederland mij terug naar Marokko. Alleen. Mijn man wist dat ik dit dacht. Hij zei het elke week. Jouw papieren hangen van mij af. Als je gaat, ben je illegaal. 4 jaar geloofde ik hem. 4 jaar te lang. Ik ben Lena, Antwerpen. Ik kwam uit Oekraïne 6 jaar geleden voor mijn man. Belg. Ik dacht precies hetzelfde als Amira. 2 jaar lang. Vandaag vrij, eigen woning, eigen papieren, eigen leven. Maar wat ik toen niet wist, had ik veel eerder moeten weten. Daarom zit ik hier vandaag. Welkom bij Step by Step. Ik ben Bram. Vandaag een moeilijk, maar levensbelangrijk thema. Veel migranten, vooral vrouwen, komen naar Nederland of België voor een partner. Hun verblijfsvergunning hangt af van die partner. Dat heet een afhankelijke verblijfsvergunning. En dat geeft de partner macht. Amira uit Marokko woont Rotterdam. Lena uit Oekraïne woont Antwerpen. 2 landen, 2 systemen. 1 belangrijke waarheid. Je bent minder vast dan je denkt. Niveau B1 tot B2. 4 dingen vandaag. En wat is een afhankelijke verblijfsvergunning? 2. Amira's verhaal. Hoe een mens vast komt te zitten. 3. Wat zegt de wet echt? Nederland en België. 4. Wat kun je doen vandaag als jij of iemand die je kent in deze situatie zit? Eerste blok. De basis. Wat is een afhankelijke verblijfsvergunning? Als je naar Nederland of België komt voor een huwelijk of relatie, krijg je een vergunning voor verblijf bij partner. Die is afhankelijk. Dat betekent, je mag blijven zolang je samen bent met die partner. In Nederland is die vergunning maximaal 5 jaar afhankelijk. Daarna kun je een zelfstandige aanvragen. In België ook ongeveer 5 jaar voorwaardelijk verblijf. Daarna duurzaam. Maar die 5 jaar, dat is precies het probleem. 5 jaar is lang en je partner weet dat jij denkt: als ik nu ga, heb ik niets. Belangrijk woord. Schrijf op. Afhankelijk. Afhankelijk betekent: jouw recht hangt af van iemand anders. Je verblijfsvergunning hangt af van je partner. Dat is juridische afhankelijkheid. En juridische afhankelijkheid wordt vaak emotionele afhankelijkheid. En soms een wapen. De partner zegt: doe wat ik zeg, anders bel ik de IND en ben je weg. Dat is controle. Mijn man zei nooit: ik sla je. Het was subtieler. Hij hield mijn paspoort. Hij hield mijn verblijfspas. Hij zei: voor jouw eigen veiligheid. 4 jaar had ik mijn eigen documenten niet in handen. Bij mij hetzelfde patroon. Niet altijd geschreeuw, soms juist stilte, geen geld, geen sleutel, geen contact met mijn familie in Kiev. Langzaam, kleiner en kleiner gemaakt. Tot de dag dat mijn dochter, 7 jaar, iets tegen haar juf zei op school. En de juf belde iemand. Dat veranderde alles. Pauze. 3 woorden die je vandaag moet kennen. Een afhankelijke verblijfsvergunning. Een vergunning die afhangt van je partner, tijdelijk, meestal 5 jaar. 2. Zelfstandige verblijfsvergunning.
Een eigen vergunning hangt niet af van je partner. Dit is het doel. 3. Voortgezet verblijf. De aanvraag om van afhankelijk naar zelfstandig te gaan. In Nederland heet dit zo. Heel belangrijk woord. Amira. Begin bij het begin. Hoe kwam je naar Nederland? 2019. Ik was 22. Casablanca. Mijn ouders introduceerden mij aan Youssef. Hij woonde al 10 jaar in Rotterdam. Nederlandse nationaliteit. Goede baan, zeiden ze. Goede man, zeiden ze. Bruiloft in Marokko. Daarna MVV-aanvraag. Machtiging voorlopig verblijf. 8 maanden wachten. Toen vliegtuig naar Schiphol. Eerste keer mijn land uit. Eerste keer alleen, zonder familie. Eerste maanden leek goed, klein appartement, Rotterdam-Zuid. Hij werkte, ik leerde Nederlands op een cursus. Toen werd ik zwanger en toen veranderde hij. Mijn vader was tegen het huwelijk eerst. Hij zei, we kennen die man niet echt. 10 jaar weg uit Marokko, wie weet wie hij geworden is. Maar mijn tante kende zijn familie. Goede familie, zei ze. In onze cultuur weegt dat zwaar. Ik was jong en romantisch. Ik dacht, Europa, een nieuw leven, een man met een baan. Mijn vriendinnen waren jaloers. Amira gaat naar Nederland. Niemand vroeg, is hij een goede man? Iedereen vroeg, heeft hij papieren, heeft hij geld? Dat is iets wat ik andere jonge vrouwen wil zeggen. Vraag niet alleen of hij papieren heeft. Vraag hoe hij praat over zijn moeder, over vrouwen. Vraag of je met zijn ex mag praten. Een goede man verbergt zijn verleden niet. Mag ik vragen, wat veranderde concreet? Voor luisteraars die dit patroon niet herkennen. Eerst stopte hij mijn cursus. Te duur, je leert thuis wel. Toen mocht ik niet meer alleen naar buiten. Gevaarlijk voor de baby. Toen nam hij mijn telefoon. Oude telefoon. Ik koop een betere. Die betere kwam nooit. En toen de zin die ik 4 jaar hoorde. Vergeet niet, jouw verblijfsvergunning is van mij. Jij bent hier door mij. Als je klaagt, bel ik de IND. Dan ga je terug. Maar je dochter, die is Nederlands. Die blijft hier, bij mij. Stop even. De laatste, de dreiging over het kind. Dat is een heel veel voorkomend en heel zwaar controlemiddel. We komen daarop terug, want de waarheid is anders dan wat Youssef zei. Ik geloofde hem volledig. Ik sprak slecht Nederlands. Ik kende niemand. Ik wist niet hoe het systeem werkte. Wie kon ik vragen? Hij was mijn enige bron van informatie. En hij loog? Lena, jouw situatie was anders, maar het patroon hetzelfde. Ja, ik kwam in 2019 naar Antwerpen. Mijn man, Patrick, Belg. Ik was hoogopgeleid, econoom in Oekraïne. Ik dacht, mij overkomt dit niet. Dat dacht ik echt. Maar opleiding beschermt je niet. Hij controleerde de bankrekening. Mijn diploma's werden niet erkend, dus geen werk, geen eigen geld. Hij zei, in België ben je niemand zonder mij. Probeer maar weg te gaan, je spreekt niet eens Vlaams. En het ergste, ik geloofde dat een rechter altijd de Belg zou geloven, niet de buitenlandse vrouw. Dat is wat veel migrantenvrouwen denken. Het is niet waar, maar de angst is echt. In Oekraïne had ik alles zelf opgebouwd. Eigen flat in Kiev, eigen auto, goede baan bij een bank. Ik ontmoette Patrick op een conferentie in Wenen. Charmant, attent. Hij kwam mij 3 keer bezoeken in Kiev. Het leek een sprookje. Ik gaf alles op. Mijn flat verkocht, mijn baan opgezegd, naar Antwerpen verhuisd.
Iedereen zei, wat romantisch. Mijn moeder zei één ding: Lena, hou een beetje geld apart dat alleen jij kent. Ik lachte. Mama, hij houdt van me. Ik had moeten luisteren. De charme verdween na de bruiloft, stap voor stap. Eerst kleine kritiek, mijn kleren, mijn accent, mijn koken. Dan controle over geld omdat ik de taal niet sprak. Dan, ik mocht geen Oekraïense vriendinnen meer zien. Ze zetten dingen in je hoofd. Het verraderlijke is, het gaat zo langzaam dat je het niet merkt. Als iemand op dag 1 zegt, je mag je vriendinnen niet zien, ga je weg. Maar als het komt, na maanden van kleine stappen, denk je, misschien heeft hij gelijk, misschien ben ik het probleem. Blok 3. En nu de waarheid. Wat zegt de Nederlandse wet echt? Dit is het belangrijkste deel. Luister goed. Want alles wat Amira's man zei, was grotendeels gelogen. De wet beschermt het slachtoffer, niet de dader. Ik leerde dit pas na 4 jaar van een juriste bij het juridisch loket, gratis. Zij legde uit, punt voor punt. Punt 1. Als je relatie eindigt door huiselijk geweld, kun je een zelfstandige verblijfsvergunning aanvragen. Ook als je nog geen 5 jaar hier bent. Dat heet voortgezet verblijf op humanitaire gronden. Het maakt niet uit hoe lang het huwelijk duurde. Het maakt niet uit wie de scheiding aanvroeg. Als je kunt aantonen dat er huiselijk geweld was en dat de relatie daardoor stuk ging, dan kan de IND je een eigen vergunning geven. En geweld, dat is breder dan slaan. Het is ook psychisch geweld. Controle, isolatie, je documenten afpakken, je geen geld geven, je opsluiten. Dat is allemaal huiselijk geweld in de zin van de wet. Belangrijk om te benadrukken. Veel mensen denken, geweld is alleen als er blauwe plekken zijn. Nee, de wet kent ook psychisch geweld. Maar, eerlijk, psychisch geweld is moeilijker te bewijzen dan fysiek. Je hebt bewijs nodig. Daar komen we op. Punt 2. En dit brak mij toen ik het hoorde, de dreiging over mijn dochter. Youssef zei, het kind blijft bij mij, jij wordt uitgezet. Dat is bijna altijd onzin. Als je een gezamenlijk kind hebt dat in Nederland mag blijven en jij bent de zorgende ouder, dan heb jij verblijfsrecht om voor dat kind te zorgen. Een moeder wordt niet zomaar gescheiden van haar kind en het land uitgezet. 4 jaar leefde ik met een leugen. 3 nieuwe woorden. En huiselijk geweld. Geweld binnen het gezin. Niet alleen fysiek, ook psychisch. Controle, dreiging, isolatie, geld onthouden. 2. Humanitaire gronden. Een reden om iemand te laten blijven uit menselijkheid. Bijvoorbeeld slachtoffer van geweld. 3. Veilig thuis. In Nederland het meldpunt voor huiselijk geweld. Gratis. Anoniem mogelijk. Nummer 0800 2000. Schrijf dat op. Amira, je zei, je dochter zei iets tegen de juf. Wat gebeurde er? Mijn dochter, Salma, 7, tekende een tekening op school. Een huis, mama in een hoek, klein, papa groot, met een rode mond die schreeuwt. De juf vroeg, Salma, vertel eens over je tekening. En Salma vertelde.
De juf belde veilig thuis. Niet de politie, veilig thuis. Een vrouw belde mij op een dag dat Youssef werkte. Ze zei: je hoeft nu niks te beslissen. Ik wil alleen weten of jij veilig bent. En ik wil je vertellen wat je rechten zijn. Eerste keer in 4 jaar. Iemand vroeg of Ika veilig was. Niet of het goed ging met de baby of met mij. Ik kon niet praten. Ik huilde alleen. Zij zei: dat is genoeg antwoord. We gaan stap voor stap. En 10 jaar keer. Stap voor stap. Dat is precies hoe het moet. Niemand verwacht dat je in 1 dag je hele leven omgooit. Veilig thuis of in België de hulplijn, die dwingen je tot niks. Ze geven informatie. En de informatie is macht. Belangrijk hier, in Nederland is veilig thuis er ook voor advies. Niet alleen voor crisis. Je kunt bellen en alleen vragen stellen. Anoniem. Je hoeft je naam niet te geven. 0800 2000. Blok 5. Lena, België. Hoe werkt het daar? In België kom je meestal via gezinshereniging. De eerste 5 jaar is je verblijf voorwaardelijk. Je moet samen blijven. Als je uit elkaar gaat, kan de dienst Vreemdelingenzaken, DVZ, je verblijf beëindigen. Maar, en dit is groot, als je slachtoffer bent van partnergeweld, mag DVZ je verblijfsrecht niet beëindigen. Niet kan misschien, mag niet. Het Grondwettelijk Hof heeft dat bevestigd. Vroeger moest je bewijzen dat je werkte of genoeg geld had. Sinds arresten van het Grondwettelijk Hof vraagt DVZ dat in de praktijk niet meer aan geweldslachtoffers. De bescherming is er, ook als je geen inkomen hebt. Lena, wat moet iemand in België concreet doen? Het allerbelangrijkste: informeer DVZ en je gemeente zo snel mogelijk dat je slachtoffer bent. Schriftelijk, met een ontvangstbewijs, aangetekende brief. Voeg zoveel mogelijk bewijs toe. Welk bewijs? Het procesverbaal als je klacht deed bij de politie, medische attesten als je die hebt, bewijs dat je in een opvanghuis verbleef, een begeleidingsplan van hulpverlening, hoe meer, hoe sterker. Belangrijk verschil dat ik wil benadrukken. In België, psychisch geweld wordt strenger beoordeeld dan fysiek. Je moet meer bewijs leveren over een langere periode. Dat is hard, maar het is goed dit te weten, zodat je vanaf dag 1 bewijs verzamelt. 3 woorden. 1. DVZ. Dienst Vreemdelingenzaken. De Belgische IND beslist over verblijfsrecht. 2. Aangetekende brief. Een brief met bewijs dat hij verstuurd en ontvangen is. Heel belangrijk in juridische zaken. Bewaar het bewijs. 3. Procesverbaal. Het officiële politiedocument als je aangifte of klacht doet. Bewijs dat je iets gemeld hebt. Voor het bewijsblok. Eerst iets praktisch. Financiële onafhankelijkheid, vaak de echte sleutel. Want zonder eigen geld kun je nergens heen. Dat weten controlerende partners. Daarom pakken ze vaak als eerste het geld. Geen eigen rekening, geen eigen inkomen, geen ontsnapping, denken zij. Wat kun je doen, stil? 1. Open een eigen bankrekening als het kan.
In Nederland en België mag dat met je verblijfspas, een online bank, een aparte rekening. Laat de post niet thuiskomen. Gebruik digitaal. 2. Als je niet mag werken van hem, maar je vergunning staat werk wel toe. Dat is jouw recht, niet zijn keuze. Op je verblijfspas staat of je mag werken. Kijk zelf, niet wat hij zegt, wat er staat. 3. Sociale dienst. In Nederland kun je in een opvangbijstand aanvragen, ook met afhankelijk verblijf, in deze situatie. In België, het OCMW. Hulp vragen maakt je niet zwak en kost je niet je verblijf in deze gevallen. Vraag het na. 4. Verstop nooit geld op een plek die hij kan vinden. Bij een vriendin of een kluisje. Kleine bedragen over tijd. Niet om te stelen, het is vaak ook jouw geld. Om de optie te hebben om veilig weg te kunnen. Blok 6. Het moeilijkste, maar belangrijkste, bewijs. Hoe bewijs je iets dat achter gesloten deuren gebeurt? De juristen leerden mij dit en ik wou dat ik het 4 jaar eerder wist. Begin vandaag met verzamelen, ook als je nog niet weg wilt, ook als je twijfelt. En een dagboek. Schrijf op wat er gebeurt, met datum, niet thuis bewaren, bij een vriendin of in een afgeschermde online map die hij niet kent. 2. Medische hulp. Ga naar de huisarts, ook bij stress, slapeloosheid, angst. De huisarts noteert het. Dat wordt een medisch dossier. Bewijs van wat de situatie met je deed. 3. Vertel het aan iemand. Een vriendin, een buurvrouw, je huisarts. Niet alleen voor steun, een getuige die later kan verklaren: zij vertelde mij dit toen. In die periode is juridisch waardevol. 4. Bewaar berichten. Dreigende SMS, voicemails, appjes. Maak screenshots. Stuur ze naar een veilig e-mailadres dat alleen jij kent. Verwijder ze van je telefoon als hij die controleert, maar bewaar de kopie. 5. En dit is cruciaal. Doe aangifte bij de politie als je kunt. Veel vrouwen durven niet, maar het procesverbaal is het sterkste bewijs voor de IND of DVZ. Je hoeft niet te wachten tot het erg genoeg is. Het is al erg genoeg. Mag ik iets eerlijks zeggen? Het moeilijkste was niet weggaan. Het moeilijkste was geloven dat ik het recht had om weg te gaan. Ik dacht, ik ben een gast in dit land. Wie ben ik om te klagen? Mijn moeder zei altijd, een vrouw houdt het gezin bij elkaar. Wat zou de familie in Marokko zeggen? De schaamte was bijna sterker dan de angst. De vrouw van Veilig Thuis zei iets dat ik nooit vergeet. Ze zei, Amira, je bent geen gast. Je bent een mens met rechten. En die rechten verdwijnen niet omdat je een accent hebt of omdat je papieren afhankelijk zijn. De wet is er ook voor jou. Ik kwam als Eerste keer in 4 jaar dat iemand zei, de wet is er ook voor jou. Niet tegen jou, voor jou. Amira, dat raakt mij, want ik had exact dezelfde gedachte. Wie ben ik om te klagen? Voor migrantenvrouwen is die innerlijke stem soms de gevangenis. Niet alleen de partner, de gedachte, ik heb geen recht. Tegen iedereen die luistert en dit herkent, je hebt wel recht. Je verblijfsvergunning is afhankelijk. Jij, als mens, bent dat niet. Een belangrijke pauze. Als je dit hoort en het raakt jou persoonlijk, je hoeft nu niks te doen. Alleen luisteren is genoeg voor vandaag. Maar onthoud 1 nummer. Nederland, Veilig Thuis. 0800 2000. Gratis, ook anoniem.
dag en nacht. Een apart en zwaar onderwerp. Kinderen, want de dreiging "ik neem de kinderen" is misschien wel het sterkste controlemiddel. Youssef zei het 100 keer. Salma is Nederlands, jij niet echt. De rechter geeft haar aan mij. Ik geloofde het volledig. Het is, bijna altijd, niet waar. Een rechter kijkt naar het belang van het kind, niet naar wie welk paspoort heeft. Een jong kind blijft in de regel bij de zorgende ouder, vaak de moeder, als zij de dagelijkse zorg deed. Nationaliteit van de ouder is daarbij niet beslissend. En sterker nog, als jij de zorgende ouder bent van een kind dat hier mag blijven, geeft dat jouw verblijfsrecht. Het kind is niet een reden dat je weg moet. Het kind kan juist een reden zijn dat je mag blijven. Precies het omgekeerde van wat hij zei. Belangrijke nuance. Dit is per situatie verschillend en je hebt hier echt een advocaat voor nodig, geen podcast. Maar het punt is, geloof de dreiging van je partner niet als juridische waarheid. Vraag het aan een advocaat. Bijna altijd is de werkelijkheid hoopvoller. En voor de kinderen zelf, huiselijk geweld zien is ook schadelijk voor hen, ook als het niet tegen hen is gericht. Weggaan is niet het gezin kapot maken, het kan juist zijn de kinderen beschermen. Salma's tekening bewijst dat ze het allang zag. Blok 7. Concrete stappen, niet morgen. Wat kun je vandaag doen, veilig, zonder dat het opvalt? Stap 1. Bel veilig thuis vanaf een telefoon die hij niet controleert. Werk, een vriendin, een bibliotheek. 0800 2000. Zeg, ik wil alleen informatie, ik beslis nog niks. Dat mag. Dat is normaal. In België, bel 1712. Dat is de hulplijn voor geweld, misbruik en kindermishandeling. Ook gratis, ook anoniem. Of ga naar het CAW, Centrum Algemeen Welzijnswerk. Zij kennen het verblijfsrecht en helpen gratis. Stap 2. Ga naar het juridisch loket in Nederland. Gratis juridisch advies. 09 159 00 5050. Vraag specifiek naar voortgezet verblijf bij huiselijk geweld. Zij kennen dit. Stap 3. Begin met bewijs verzamelen vandaag. Het dagboek, de huisarts. 1 vertrouwd persoon inlichten, ook als je nog twijfelt. Bewijs van vandaag is goud over 6 maanden. Stap 4. Maak een veiligheidsplan. Een tas met kopieën van documenten, paspoort, verblijfspas, geboorteactes kinderen, bij een vriendin. Wat geldt als je kunt? Niet om vandaag te vluchten, om de optie te hebben. En 1 belangrijk juridisch punt voor Nederland. Vraag voortgezet verblijf aan binnen 3 maanden nadat de relatie eindigt en voordat je huidige vergunning verloopt. Timing is belangrijk. Het juridisch loket of een advocaat vreemdelingenrecht helpt met de timing. Niet alleen doen. Voor de berichten. Een overzicht van hulp. Schrijf op of zoek later op. Nederland. Veilig thuis. 0800 2000. Advies en crisis ook anoniem. Het juridische loket. Gratis juridisch advies. Stichting LOS. Hulp voor mensen zonder of met onzekere papieren. En vrouwenopvang. Via Veilig Thuis kun je een veilige plek krijgen. Ook met kinderen, ook met afhankelijk verblijf. Je hoeft niet eerst alles geregeld te hebben. Veiligheid eerst, papierwerk daarna. België. Hulplijn 1712. Geweld, misbruik. CAW, Centrum Algemeen Welzijnswerk,
In elke regio, gratis, vluchthuizen voor crisis en voor verblijfsrecht specifiek het agentschap Integratie en Inburgering of een advocaat vreemdelingenrecht met pro deo. Belangrijk voor België. De organisatie Vreemdelingenrecht. Beheeft alles online, in heldere taal. Daar staat letterlijk dat DVZ je verblijf niet mag beëindigen bij bewezen partnergeweld. Print dat. Neem het mee. Kennis op papier geeft kracht. 3 berichten van luisteraars. Anoniem gehouden. Eerste, een vrouw uit Syrië in Utrecht. Schrijft: Mijn man is geen Nederlander. Hij heeft zelf ook een verblijfsvergunning. Geldt dit dan ook voor mij? Ja, het maakt niet uit of je partner Nederlander is of zelf een vergunning heeft. De bescherming bij huiselijk geweld geldt voor de afhankelijke partner, ongeacht de status van de hoofdpersoon. Vraag dit na bij het juridisch loket voor jouw exacte situatie, maar de bescherming bestaat. Tweede, een man uit Iran in Gent. Schrijft: Dit overkomt ook mannen. Mijn vrouw controleert mijn papieren en dreigt. Niemand gelooft een man. Je hebt volledig gelijk. Huiselijk geweld en deze controle treffen ook mannen. De wet maakt geen onderscheid in geslacht. De bescherming geldt voor jou net zo goed. De schaamte voor mannen is vaak nog groter, maar de rechten zijn identiek. Bel 1712 ook voor jou. Derde, een vrouw uit Nigeria in Rotterdam. Schrijft: Ik ben al weg bij hem, maar mijn vergunning is al ingetrokken. Te laat? Niet automatisch te laat. In Nederland en België geldt, als je het bewijs van het geweld alsnog levert, kan de IND of DVZ een eerdere beslissing herzien. Het is moeilijker, maar niet onmogelijk. Ga direct naar een advocaat vreemdelingenrecht. Vraag een toevoeging aan. Dat is gesubsidieerde rechtsbijstand. Bijna gratis bij laag inkomen. En belangrijk, laat je niet vertellen, het is te laat door je ex of door iemand zonder juridische kennis. Alleen een advocaat of het juridisch loket kan dat echt beoordelen. Vraag het aan de juiste persoon. Even de 2 systemen naast elkaar. 4 verschillen. 1. Meldpunt. Nederland, Veilig Thuis, 0800 2000, België, 1712, beide gratis, anoniem, voor advies en crisis. 2. De vergunning. Nederland. Voortgezet verblijf op humanitaire gronden. Aanvragen bij de IND. België. Bescherming binnen het bestaande verblijfsrecht. DVZ mag het niet beëindigen bij bewezen geweld. 3. Bewijs. België vraagt voor psychisch geweld meer bewijs over langere tijd dan voor fysiek. Nederland kijkt ook naar het geheel, maar fysiek bewijs is ook daar sterker. Conclusie voor beide: verzamel vanaf dag 1. 4. Timing. Nederland. Aanvraag binnen 3 maanden na einde relatie voor de vergunning verloopt. België. Informeer DVZ en gemeente zo snel mogelijk schriftelijk aangetekend. In beide landen snel handelen met hulp. Amira, waar sta je nu? 3 jaar verder. Het was niet snel en niet makkelijk. Eerst een opvanghuis met Salma, 6 weken, daarna een eigen woning via de gemeente. De juriste hielp met de aanvraag, voortgezet verblijf. 9 maanden wachten. Toen de brief. Eigen verblijfsvergunning, op mijn naam. Niet van Youssef,
Van mij. Ik heb gehuild op de grond met die brief in mijn hand. Salma vroeg: Mama, ben je verdrietig? Ik zei: Nee, eindelijk niet meer. Vandaag, ik werk, thuiszorg. Ik leer nog steeds Nederlands, beter elke maand. Salma is 10, doet het goed op school. Mijn moeder in Marokko, ze begreep het uiteindelijk. Ze zei: Ik wist niet dat het zo was. Vergeef me dat ik zei dat je moest blijven. Daarvan is tijd, zeg je. Bij mij 4 jaar verder. Ik kreeg duurzaam verblijf in België. Mijn diploma is intussen gelijkgesteld. Ik werk weer als econoom deeltijds. Klein appartement in Antwerpen, alleen. En dat alleen, dat voelt niet als eenzaam. Dat voelt als van mij. Tegen elke vrouw of man die dit hoort en denkt: dit is mijn leven, dit verandert nooit. 4 jaar dacht ik dat ook. Ik had het mis. De informatie was er altijd. Ik wist het alleen niet. Daarom vertel ik dit nu, zodat jij het wel weet. Je verblijfsvergunning is misschien afhankelijk, maar jouw waarde als mens, die is dat nooit geweest. De wet weet dat. Nu weet jij het ook. Voordat we de concrete acties herhalen, Lena, Amira, één laatste gedachte van jullie. Ik wil iets zeggen tegen de vrouw die luistert en denkt, maar hij is niet altijd slecht. Soms is hij lief. Dat is normaal. Dat is juist waarom het zo moeilijk is. Niemand blijft bij iemand die 100% slecht is. Het is het patroon dat telt, niet de goede dagen. En tegen wie denkt: mijn situatie is niet erg genoeg om hulp te vragen. Er bestaat geen erg genoeg. Veilig thuis is er ook voor twijfel, voor ik weet het niet, voor misschien overdrijf ik. Je hoeft geen bewijs te hebben om te bellen. Je mag bellen met twijfel. Ik twijfelde 2 jaar. Amira 4. Elke maand die we twijfelden was een maand te lang, niet door onze schuld, maar omdat niemand ons de informatie gaf. Vandaag geven wij die. Dat is waarom we dit doen, ondanks dat het moeilijk is om te vertellen. 4 acties voor wie dit nodig heeft of iemand kent. 1. Nederland. Veilig thuis 0800 2000. België 1712. Gratis, anoniem. Dag en nacht. Bellen mag, ook alleen voor informatie. 2. Juridisch advies. Gratis. Nederland. Het juridisch loket. België. Het CAW of een advocaat vreemdelingenrecht met pro-deo. Vraag specifiek naar verblijfsrecht bij huiselijk geweld. 3. Begin vandaag met bewijs. Een dagboek met data. De huisarts. 1 vertrouwd persoon. Ook als je nog niet weg wilt. 4. Als je iemand kent die dit overkomt, oordeel niet, duw niet. Zeg alleen: ik ben er. Wanneer je klaar bent. En geef dat ene nummer door. En onthoud Salma's tekening. Een kind ziet alles. Als jij het niet voor jezelf doet, soms kun je het voor hen. En als je geen kinderen hebt, doe het dan voor de vrouw die je 10 jaar geleden was. Zij verdiende beter, jij ook. 1 telefoongesprek. Dat is alles wat de eerste stap is. Niet je hele leven omgooien vandaag. 1 gesprek. De rest komt stap voor stap. Aan het begin zei Amira: 4 jaar dacht ik dat ik moest blijven. Vandaag eigen papieren, eigen leven, eigen stem. Het pad was zwaar, maar
Het bestond. Het bestaat ook voor jou. Voor wie de nummers niet kon opschrijven. Nederland. Veilig thuis 0800 2000. Juridisch loket 0959 00 5050. Gratis, ook met een tolk in jouw taal. België, hulplijn 1712. CAW via kewa.be. En de dienst Vreemdelingenzaken moet je verblijf beschermen als je bewijst dat je slachtoffer bent. Dat is je recht, niet een gunst. Doei! En die ene telefoon. Wanneer jij klaar bent. Tot ziens, je bent niet zo vast als je denkt. Tot snel. Zorg goed voor jezelf.